Daar gaan ze, met die applaus, de heren van ASML. Wij begroeten op het startpodium de veldtrappers. Houden zich klaar alsjeblieft, de woelige wieltjes. Daar gaan ze, succes man! De Bing Bang Tour trekt weer door Nederland en België. Vandaag wordt in Venray in de tweede etappe in individuele tijdrit verreden. Om een beetje het gevoel te krijgen hoe het de profs vergaat, werd dinsdagochtend op hetzelfde 12,7 kilometer lange parcours een ploegentijdrit voor amateurs gehouden. Een van de deelnemers was NWG de Slappe Ventiel en zij mocht als vierde aan de start verschijnen. De start nemen in deze Bing Bang Tour teamtijdrit. Daar gaan ze, succes heren! Go, go, go! Hey! Volgende ploeg, uitgenodigd aan de start. Ervaring is een geweldig mooie start. Van het Schouwburgplein ga je naar beneden, al die mensen die aanmoedigen, prachtig. We gaan de bocht om, kletsen in het gezicht van de wegen de wind. En dan begint het, hè. Stoempen, stoempen, stoempen. Kijken wie het over kan nemen en kijken wie het snelste kan rijden tegen de wind in. Heerlijk. Vandaag een schitterende mooie tocht gehad hier in het Venrayse. Het publiek doet hartstikke mooi met, mooi weer. En koppel voor koppel, of niet Edwin? Ja, zeker weten. Ook de gemeente Venray had zelf een team op de been gebracht en ze reden dit jaar voor het eerst samen. Een paar weken geleden, eigenlijk in de vakantietijd, begon het idee om vanuit de gemeente een team mee te laten doen. Dus, ja, wat dat betreft denk ik zeer geslaagd als ik mijn mederijders zie. En hoe was de ervaring onderweg? Nou, ik moet zeggen, er zitten er twee tussen in ieder geval die veel ervaring hebben ten opzichte van de andere twee in ieder geval. En dan merk je het verschil wel, maar samen sleep je elkaar er toch doorheen. En we zijn geen laatste geworden, dus... En jullie doen het ook nog een beetje voor de promotie van Venray beweegt. Ja, dat klopt. En ja, ik weet ook, zoals Horst en Mazo weet ik ook dat ze de gezondste regio in 2025 en zo. Dus ja, dat speelt ook een rol natuurlijk. Dus en de gemeente Venray is ook een wielergemeente, wat ik tenminste van de verhalen hoor. Dus, Het kwartet van de gemeente eindigde met een tijd van 21:37 op de één na laatste 27e plek. 15 seconden achter grote concurrent gemeente Venlo. De Slappe Ventiel ging echter iets harder door de straten van Venray. Het resultaat is dat wij niet bij de laatste 5 zijn geëindigd, maar de bovenste in het rechtse rijtje, of niet Paul? Ja, 16e plaats, 1939. Prachtige tijd, dik 40 gemiddeld. Uiteindelijk wist Sona Diana met een tijd van 16:32 het parcours 1 seconde sneller te volbrengen dan Special Cycle Team. ASML completeerde het podium op een halve minuut achterstand. Dinsdagmiddag is het de taak van de profs om deze tijd te verbeteren. Fabio Jacobsen start op het Schouwburgplein als leider van de Bing Bang Tour als laatste aan de tijdrit. De pas 21-jarige Nederlander klopte maandag in het natte bolzwart in de eerste etappe toppels als Marcel Kittel in de massasprint. De Bing Bang Tour duurt nog tot en met zondag. Tussen